Hoi, als je bekend bent met het werk van schrijver Brian Selznick, dan weet je dat je geen gewoon boek voorgeschoteld krijgt. Hij wisselt namelijk pentekeningen af met tekst. Zo ook in De Wonderlingen, een vertaling van The Marvels. Dat is genomineerd voor de Gouden Lijst 2017 in de categorie Vertaald. Het boek begint met zo'n 390 pagina's aan tekeningen waarin Selznick je meeneemt naar de 18e eeuw. Vervolgens beland je in het jaar 1990, ontmoet je Joseph en begint voor jou als lezer het raadsel wat die tekeningen nu met het verhaal te maken hebben. Joseph is weggelopen en komt bij een mysterieuze oom terecht. En hij zoekt naar zijn familieverleden. Maar hij komt er later achter, samen met de lezer, dat alles toch net even iets anders is. Je ziet het of je ziet het niet, is dan ook de terugkerende boodschap in dit boek. Selznick speelt een spel met waarheid en fictie. En hij laat zien hoe schrijvers de werkelijkheid gebruiken. Als klap op de vuurpijl stopt de schrijver na afloop nog een extra laag werkelijkheid in het boek, waardoor je direct gaat googlen. Heel knap, origineel en gewoon een goed verhaal waarin je wordt meegezogen en wordt uitgedaagd om verder te kijken dan wat er staat.